Van harte welkom bij dit avondgebed, zaterdag in de vierde week van Pasen. Als u ook de teksten wil volgen, verwijs ik naar de opmerkingen, in Facebook tenminste, en daar is ook een instructie hoe u die teksten het beste kunt tevoorschijn toveren. God, kom mij te hulp. Heer, gast u mij te helpen. Heer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Alleluia. Ter malte van het lam geriet, in witte klederen gekleed. De rode is er reeds doorgegaan, roepen wij koning Christus aan. Wees lichaam is als offerspees, verbrand op het altaar van het kruis. Wiens rode bloed wij drinken tot, ons eeuwigheid tot vrede in God. De nacht van Pasen maakt ons vrij. De doodsengel gaat ons voorbij. De tirannie heeft afgedaan, waarmee ons farao wou slaan. Ons paslam Christus is geslacht, hij die ten offer werd gebracht. En die aan ons zijn lichaam behoort, in rein en ongedecent brood. Over land dat eeuwig leeft, de poorten. De poort der heil verbroken heeft. Gevangenen uit die penaal, in het eeuwig licht heeft thuisgebracht. Christus die stralend triomfeert, als overwinnaar wedergeert. En Satan bindt hoe hij ook woont, een paradijs wijd open doet. Laat dan ons pas en zalig zijn, voor iedereen. Maak ons ontheven aan de dood, aan uw nieuw leven deelgenoot. U Jezus heeft de lof gebracht, de dood is dood, gij straalt in kracht. U met de Vader zij de eer, u met de Geest voor immer meer. Amen. Heer, laat mijn geheven handen uw een avondoffer zijn. Alleluia. Heer, ik roep u aan, kon mij toch helpen. Luister naar mijn stem, als ik u roep. Laat mijn bidden tot u opstijgen als wierook. Mijn geheven handen uw avondoffer zijn. Stel een wacht, Heer, voor mijn mond. En bewaak de drempel van mijn lippen. Laat mijn hart niet tot het kwade neigen, niet boosaardig zinnen op bedrog, dat ik niet met slechte leden omga en niet aanzit aan een welvoorziene dis. Laat de vrome voor mijn best wil mij kastijden, maar de balsommen op mijn hoofd van zondaars wens ik niet. Ik blijf bidden bij het leed dat zij mij aandoen. Op een rots gestoten zijn mijn rechters, die mij hoorden spreken zonder bitterheid. Als gesteente op een ongeploegde akker, ligt nu het gebeente voor de helle poort. Maar ik richt op u, Heer God, mijn ogen, tot u vlucht, ik pleng mijn leven niet. Hoopt mij voor het net dat zij mij spannen, voor de strikken door de zondaars uitgezet. Heer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Heer, laat mijn geheven handen uw avondoffer zijn. Alleluia. Gij hebt mij uit de kerker verlost, zodat ik uw naam kan danken. Alleluia. Luidkeels roep ik tot de Heer, luidkeels maak ik hem omkeur. Al mijn zorgen stort ik voor hem uit, al mijn angst leg ik het open, ook al stokt de adem in mijn keel. Gij weet wat mij overkomt,
op de weg waar langs ik ga, hebben zijn streek voor mij gespannen. Wend ik mij opzij en zie ik om, niemand is er die zo mij geeft. Nergens plaats waarheen ik vluchten kan, niemand die mijn leven telt. Tot u roep ik dus, o Heer, ik zeg steeds, gij zijt mijn toevlucht, mijn bezit in het land der levenden. Schenk dus aandacht aan mijn hoopten, want ik voel mij diep ellendig. Ruk mij weg voor mijn vervolgers, die veel sterker zijn dan ik. Kom, verlos mij uit de kerken, zodat ik u naam kan danken. Vrome mensen zullen mij omringen, als gij mij uw gunst bewijst. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin en nu en altijd. En in de eeuwen der eeuwen. Amen. Gij hebt mij uit de kerker verlost, zodat ik uw naam kan danken. Alleluia. Gods Zoon heeft in de school van het lijden gehoorzaamheid geleerd en is voor allen die hem gehoorzamen oorzaak geworden van eeuwig heil. Alleluia. Hij die bestond in goddelijke majesteit, heeft zich niet willen vastklampen aan de gelijkheid met God. Hij heeft zichzelf ontledigd en het bestaan van een slaaf op zich genomen. Hij is aan de mensen gelijk geworden. En als mens verschenen heeft hij zich vernederd door gehoorzaam te worden tot de dood. Tot de dood aan het kruis. Daarom heeft God hem hoog verheven en hem de naam verleend, die boven alle namen is, opdat bij het noemen van zijn naam zich iedere knie zou buigen, in de hemel, op aarde en onder de aarde, opdat iedere tong zou beleiden, tot eer van God de Vader, Jezus Christus is de Heer. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Gods Zoon heeft in de school van het lijden gehoorzaamheid geleerd en is voor allen die hem gehoorzamen oorzaak geworden van eeuwig heil. Alleluia. Uit de eerste brief van de apostel Petrus. Gij zijt een uitverkoren geslacht, een koninklijke priesterschap, een heilige natie, Gods eigen volk, bestemd om de roemruchte daden te verkondigen van hem die u uit de duisternis heeft geroepen tot zijn wonderbaar licht. Gij vroeger geen volk, nu Gods volk, vroeger van genade verstoken, nu begenadigd. De leerlingen waren vervuld van vreugde, alleluia, alleluia. De leerlingen waren vervuld van vreugde. Alleluia, alleluia. Bij het zien van de Heer. Alleluia, alleluia. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De leerlingen waren vervuld van vreugde. Alleluia, alleluia. Als ik ben heengegaan en een plaats voor u heb bereid, kom ik terug om u op te nemen bij mij, opdat ook gij zult zijn waar ik ben. Alleluia. Overhebt nu mijn ziel de Heer. Verrukt is mijn geest om God mijn verlosser, zijn keus veel op zijn eenvoudige dienst maakt. Van u af prijs ieder geslacht mij zalig, wonderbaar is het wat hij mij deed. De machtige groot is zijn naam, maar machtig is hij tot de lengte van dagen, voor ieder die hem herkent. Hij doet zich gelden met krachtige hand, vermetelen drijft hij uiteen. Machtige naalt hij omlaag van een troon, eenvoudigen brengt hij tot aanzien. Behoeftigen schenkt hij overvloed, maar rijken gaan hier met ledige handen. Hij trekt zich.
Als ik ben heen gegaan en een plaats voor u heb bereid, kom ik terug om u op te nemen bij mij, opdat ook gij zult zijn waar ik ben. Alleluia. Wenden wij ons tot Christus, ons leven en onze verrijzenis, en roepen wij hem vol vertrouwen aan. Zoon van de levende God, bescherm uw volk. Wij bidden u, Christus, voor uw kerk, verspreid over de gehele wereld. Heilig haar, zodat uw rijk wordt opgebouwd onder de volkeren. Zoon van de levende God, bescherm uw volk. Wij bidden u voor zieken en treurenden, voor mensen die onderdrukt worden of verbannen zijn. Laat allen die lijden, troost en hulp ondervinden. Zoon van de levende God, bescherm uw volk. Wij bidden u voor hen die van uw wegen zijn afgedwaald. Schenk hun vergiffenis en de vreugde van een nieuw leven. Zoon van de levende God, bescherm uw volk. Verlosser van de mensen, gij zijt voor ons gekruisigd en verrezen en zult de wereld komen oordelen. Wees ons zondaars genadig. Zoon van de levende God, bescherm uw volk. Wij bidden u voor allen die leven op deze aarde en voor allen die in de hoop op de verrijzenis van ons zijn heen gegaan. Zoon van de levende God, bescherm uw volk. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Laat ons bidden. God, gij hebt ons verlost en tot uw geliefde kinderen aangenomen. Zie in uw goedheid naar allen die gij als een vader bemint. Geef hun die in Christus geloven de ware vrijheid en het erfdeel in het eeuwig leven. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. De Heer zij met u. En met uw geest. Zegen u de Almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Loven wij de Heer. Wij danken God. Fijne avond toe.